Dan te bedeeld in het letterlijk onder de dik. Een soort wegen in de gemeente worden in kwarten stapsgewijs ompakt. Het gaat om relatief liets onderhoud, maar daarmee net minder belangrijk. Nou, de Miertlanen springt er ook wel uit. Er zitten een aantal verzakkingen in het asfalt, wat scoren. Nou, en om de boel weer op orde te maken, gaan we nou dan bakjesfrezen nemen we dat. En dat is vaksgewijs, pakken we dan de scoren en de gaten aan. En later komt er dan ook nog weer een slietlaagje heen, maar van dat fine split. Zodat wij ook weer voor de komende jaren mee kunnen. Net alleen nog de Miertlanen is aan de beurt. Ek dieken in Driezem, Veenwouden en Damwoude zullen ompakt worden op de bakjesfreeswijze. De gemeente is daarnaast dwaande met de grote aanpak van de vastritten in de Westereen en ook de vaarwij in Waterswoud. Dat is net dit hier, maar vrij snel daarna. Ze hebben een heel soort plakken. We hebben longens gaan om projectgewijs een aantal wegen helemaal eruit te pakken. En dus mensen kunnen wel de indruk hebben dat op bepaalde plakken en stoepen het achteruit gaan. Dat is ik zo. Maar werden wij hoe 2 hier helemaal eruit gaat, gaan we nou net ingrijpende dingen aan een stoepbaan vanzelf. Dat besluit wordt ook de dikbeleiding op verschillende dieken in de gemeente ompakt. Nou, hebben we het asfalt weer van, hebben we de lijntjes weer keurig. Nou, en dan gaan we met de verkeersborden nog aan de gang. Dus we maken alles weer heel scan en netjes.